Nou, eens een reportage van de mannen. We beginnen hier. Het is een stuk laan. Het leidt in een spray. En dat is al hier nijbouw, maar wat oudbouw. En het heet Stralo. Dus ik zal hier eens even zien wat het hele stuk, een soort van eiland is het eruit zag. En je hem zag mij mee. Ja, van dit soort hoeken zit Berlijn vol mee. En hij die onscharre plakjes en het tussen terug. Zien hoe de nijbouw hier. Daar liggen nog wat van die oude panden. Die er prachtig uitzien. Mooi restaureren. En dat is gewoon een stukje oude Berliner straat. Wil staan aan de andere kant. Je lijkt goed op het Prinseneiland of zo zitten komen. Alles in de stijgers nou. In deze panden zitten ook nog wel mooie details. Dat je hem zo. Aan de andere kant. Nou ja, op de hoeken wordt gebouwd. Nou, ik liet je wat details zien, zodat ik het zien kom. Het is heel verrassend wat hier. Ik zal een keer maar wat terug in, hè. Maar nou niet ik dit zien hoor. naar moderne architectuur leidt aan een volslijn DDR-gebouw. En dan meen ik echt DDR. Zo helemaal onder Ruiten. Die ben oranje. Die weerspiegel je alles. Heel apart. Nou, je hem zag krank joren met details. Er zit gewoon een chipbordplaten tussen. Een ding, zag er wel wat vertutten hier uit. Maar nou, de nijs leidt ik wel wat heel muurs. Leegbouw. Je zag het is echt van alles. Van alles. Nou, hier nog een liets bekertje DDR-rest. Aan de oerkant leidt het trouwens Treptower Park. Daar is een heel groot denkmaal. Voor de Russen. Heel groot kriegsdenkmaal. Nou, Treptower Park, daar ben ik een soort meisje trouwens. In december als het mooi waar is. Hier lekker te varen. Maar zoals ik al zei, de contrasten zijn hier heel groot. Nou, de brandwachtkazerne.
Nou, tussenin zat op meerdere plekken in Berlijn een klein gartenverein. Dat betekent dus al die stukjes land. En meesten ja, een huisje hebben. Tenminste een huisje. Een wat groter tuinhuis. Maar een stukje land dat ze dingetjes verbouwen. Succes. Neem maar op. Slaatje, appeltjes. En zo wat in. Ik denk dat in de DDR-tijd hier een soort opleidingscentra zitten. Dus kan terug hier nog een sportveld, groenaanlagen en kamerpeertje. Ik voor binnenvaartskippers of zo. Ja, dat zie je hier al hier. Nou, de ene kant van de straat is dus volslijn oors als de andere kant van de straat. Legere squallen. En hier gaat het van dit hem. Dat is al hier in 2000 gebouwd straks. Nou, nog een prachtig groot gebouw. $1850 ga ik het op zoek zo wat. Nou, dit kan correct de Froskepolen wezen, maar die skippers hier, ik ben Poolse skippers, ga ik wel zien. Ik ben op Froskepolen zo'n beetje. Daar aan de overkant is hij wel 20 keer breder, dus dat is een heel hoog verhaal. En dat we naar zo gaan, dan kuieren we een oud stukje in. Dat is ook wel nieuwsgierig zo te zien. Dan gaan we een oud kerkje zien. Maar van alles erbij. Ja, het kerkje, daarin heb ik even heen. Heel spectaculair. Ik had eigenlijk nog nooit zien. Brand op het kerkhof. Wat nice meisje. Of ja, misschien dachten ze dat ik wel in de iepen loft dat ze meisje cremeren. Zo kennen, je weet het maar nooit. Hier is je graafvoet. Nou. Misschien zit er ook wel een paar Indianen, dat zou kennen. Dat rieksignaal binnen, je weet het niet. Ik maak hier wat mij meisken in Berlijn. Nou meisken, dit is de eind van het skiereiland. Ik kan net verder, ik wil een stukje van je zwemmen, dat heb ik wel verroer, maar daar hebben we Rummelsburg weer, de industrie van Rummelsburg. Riek. Nou, ik draai even om. Dat ik net plat op het bek val. Zo. Nou, ik zal naar huis. En hier appels opzetten. Dit wie gewoon verder maar. Van ouw, straal ouw. Nou goeie.